Wat kan maar aan? Dat is het oké. En neem eens wat. Hoe is het alweer? Komt ie. En iedereen zegt zijn prins van de keisgieters. De mensen ik hoop dat we erin zitten. Ik zal eens kijken. Twee sprekers. Even zuinig. Mag ik dat er nog een Ja, zet maar in. Zet er erin. Schoonmol, ik zal het zien. Ik weet het. Zien we de klauwen? Ja. Dat berichtje best wel de klauwen. Ja? Allemaal open de hoed! Ga je allemaal mee? Als we allemaal weer! En dan hebben ze een kijk! Bij de seizoen 2015 is Prins Jan de Waal! Generatie van de Rot van Elf. Prins van Aartse zoon die verloren velden. Grootvorst in de orde van Aartse Kei. Commandeur in de orde van een hoepap. Beschermheer van het zwakke geslacht van de Kwazut van Zuid. Keurvorst in het bouw van onze eigen grote en kleine prinsenwijs. Zoon van Bol, prins van de Keierschiets in 1961 en Toos van Smit Wim van de Wijs het Veldse land. Grootmeester in het orde van de geven van de keiharde service bij tennisclub Arsen en tevens grootmeester in het organiseren van de clubkampioenschappen van die club. Gouverneur in het bezorgen van allerlei
vers met bevroren eetenswaar. Ridder in de orde van de Vrijwilligersclub bij Jong Arsen. Maarschalk van de vriendengroep Gentertsoen. Commandeur in de orde van de meis Smale Stroot van Ersen de Appelgaard Oost. Grootvorst in de orde van de commissie Kleinvast Novenbouw de Kalmersvereniging Keierschieters. Beschermheer en trotse pa van Zoon Senna. Als wij in overweging genomen hebbende dat het dinstig is om verordeningen te treffen in het belang van ons onderdanen, gelet op artikel 11 van het vastlandsreglement verordenen wij en doen te